Ja, hij zit nu bijna tegen de sloopkant. Hij is weer naast de wijnpaal. Ja? Ja, zeker weten. Heel leuk zo. Nee, schitterend. Ja. Ja, ja. De oude wordt dan 100, dus dat is natuurlijk wel... Foto. Nu wel op je 0 Ja, op je 101ste kun je dan weer opnieuw beginnen. De huismus weer... Deze gaan we even gewoon 1 minuut stilte. Ja? Dat ik met mijn simpele apparatuur... Ja, Jongen.